kwam eigenlijk als wethouder heel toegankelijk. Hij had overal in de stad had hij contacten. Met iedereen die kende hij bij de voornaam. Hij werd zelf ook met de voornaam aangesproken. Overal was hij welkom. Hij had overal goede, plezierige contacten. En dat vind ik zijn grootste punt geweest. Van een geweldige, toegankelijke, sympathieke vent. Het tweede is dat hij een groot hart had voor de cultuur. De talentenfabriek NAX aan de Kolthof Singel, dat is eigenlijk zijn verdienste. En het derde punt is, want hij heeft natuurlijk ook stadsontwikkeling gehad. En de Nijrees, dus een prachtige wijk. En dat is zijn verdienste, die heeft hij gedaan als wethouder. Bert Kuiper kreeg als wethouder landelijke bekendheid toen hij in 2008 samen met 5 andere ambtenaren gegijzeld werd in het stadhuis van Almelo. Kuiper speelde een belangrijke rol bij de onderhandelingen met de gijzelnemer. Een periode die Anton Sjoers van nabij heeft meegemaakt. Ten slotte had de gijzelnemer het in eerste instantie op hem gemunt. Hij weet uit ervaring dat die periode in het leven van Bert Kuiper hem nooit losgelaten heeft. Bert is daar nooit meer los van gekomen. Die is er altijd mee bezig geweest. Ieder jaar kwam die groep bij elkaar om erover te praten, zo de verwerking ook vorm te geven. En hij was met name boos dat zoiets gebeurt. Dat je als wethouder, wat er ook gebeurt, hè, dat zijn allerlei wegen om iemand tot de orde te roepen, maar niet met pistolen en benzine. Ja, hij kende de man. En hij is rustig gebleven, heeft met die man gesproken. Hij heeft hem tot rust gebracht. En iedereen weet ook dat hij daar een grote rol in heeft gespeeld. Dat het op een goede manier is afgelopen. Dus dat heeft hij meer dan voortreffelijk gedaan. Destijds is die gijzeling gelukkig goed afgelopen. Het heeft wel heel veel teweeg gebracht. Het heeft heel veel bekendheid, media-aandacht ook gekregen. Heeft het de politiek in Almelo nadien veranderd? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat er daardoor een veel grotere voorzichtigheid is betracht in heel veel zaken. Terwijl ik vind dat je iets meer lef moet hebben om de zaak vooruit te brengen. En ik vind als je ergens commentaar op hebt, iets anders wil, dan kun je naar de raad en je kunt bezwaar maken. Je kunt zoveel wegen kiezen, maar een weg met benzine en pistolen is niet de weg. En als dat effecten heeft, is dat nooit goed. Kortom, Almelo verliest een bewogen politicus, ex-politicus, bewogen burger, bewogen fractielid. Wie verliest u? Een mooi mens. Een mooi mens. Het was als je elkaar tegenkwam, hè, we hadden geen gemeenschappelijk werk meer. Het was altijd leuk als je het tegenkwam. Het was altijd gezellig. Er was altijd wat te praten over wat er gebeurt en wat we daarvan vonden. Het was een mooi mens. En dat is jammer dat we hem moeten missen.